vloog de lof weer eens vleg. Maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg. Daar doen een beer op Schiermonnikoog zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. De heksering. Wat wie is Sipke wurgjuster? Doet er in een vroot van de heksering op ziek hier wie in haar wieke wrotmoes, maar haar net fine koe. Hij voelt wel een plakje tussen de boskjes. Wat lijkt er de lekker te sliepen, vies ik net? Oh, pas je nou dus? Waar komt er aan? Hé, dit is een vreemde vogel. Willem had mij al heel wat vogels gebracht. Maar een stikkelbaartje? Nee, dat is nee. Oh, wat lijkt een lief te sliepen. Het is Wikje de Wikka. Tja, jongen, die paddenstoel, hè. Ja, daar weet ik net volle van, hoor. Ik had ze hier dan niet anders, jongen. Maar, daar verderop, daar had een oude holle beam. En daar is ik de vogels al in die dit te ziek binnen. En Grif helpt ze dan op. Die heks bedoel ik. Zei Tomke Willem, wilst er wiest naar het plak dat het bedoelt. Maar Omke, wat doet die akelige heks dan mij die arme vogeltjes? Stammet Beerboeloe. Hoe bedoelst, jongen? Ze maken het zo anders beter. Oh, waarom is elke hier altijd zo bang voor die heks? Ja. Help! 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 Een heks! Een heks! Een akelige heks! Oh, help! Help! Klopt, Sipke, als er in hier een wekker wordt. Nou, jongen, net zo mooi. Ik had er niet dien, toch? Zei het Wikje goddelijk. Maar Sipke jet het net eens. Oh, help! Help, Beerboeloe! Help, Beerboeloe! Beerboeloe, een heks! Oh, Ropt er uit alle macht. Omke? Omke? Het is Sipke! Ik ger hem roepen! Oh, wat moeten we doen? Hij roept om help! Verduurd, jongetje! Nou stoot dat juist! Ik ger niet! Maar Beerboeloe jet het heel goed. Je stoot ik? Oh! Sipke is heel bang voor Wikje. Maar als dat echt nedig is? Nou, jongen. En als Beerboeloe en Omke Willem hem helpen zullen? Mooi maar wesjen. Oh! En voor rust lekker sliepen.